gaat over de stad. In verandering, in transitie. Titelgedicht lees ik gewoon even voor als jullie bezig zijn. En dan kunnen we even voelen of dat lekker is. Het scherp van de stropen. Onder een half bewolkte hemel, zwanger van het najaar, schuurt krimpend licht over het verlaten fabrieksterrein. Ik buig diep om de scherpe randen van mijn schaduw van het bloeiende beton te schrapen. Plekken die gaan verdwijnen, plekken die veranderen. En, we zijn in de stad op 25 plekken geweest. En daar hebben we steeds een beetje guerrilla-poëzie gedaan. Steeds twee of drie zinnen uit een gedicht van Maarten gehaald. En dat met stoepkrijt, met plaktape, hebben we dat, zoals hier, dit is met stoepkrijt, hebben we dat aangebracht. Tussen olifantengras en padenbloemen stroop ik restanten van gisteren af. De dichtgemetselde ramen verraden waarom ik niet begrijpen wil dat wij onze dierbaren verliezen en daar nog een leven lang last van moeten blijven houden. Bomen sterven ieder jaar een beetje, vinden in het voorjaar hun kracht terug en worden eigenlijk elke zomer mooier. Hoe ik streef naar heldere diepgang en lichtvallen zet in mijn geslepen zoektocht naar eenvoud, waar de buit telkens opnieuw ontrafelt en geordend dient te worden. Er is geen ontsnappen aan. In de dagelijkse drijfjacht gaat ouder worden vanzelf en vergt het koud vuur van wijsheid, werk en wilskracht met het scherp van een stroop. Ik zal hem even proberen, hè? Dreef roerloos over de moederrivier naar stormvelden van gestorven werkers met onleesbare namen die de stadsgeschiedenis ongeletterd schreven. Herinner mij aan het naamloze zweet dat hier de werkvloeren koelde. Reis met vader. Maastricht-Chicago. We vliegen over ijslandschap in mei en stomen samen op naar een nieuwe wereld. Uit verkoolde spaanders groeit een reusachtige boon die glimmend voedsel geeft aan een woud van staalgebrom. In ontelbare meters metselwerk zuchten de betonnen sequoia's hoger, feilloos grijnzend naar de spiegel van de stad. Deze fase van wat je hier ziet bijvoorbeeld, straks zijn daar vloeren, is er een hotel. Deze beelden zul je straks niet meer zo kunnen zien. Dus we hebben inderdaad een tijdsdocument gemaakt wat dat betreft. Voor een dicht gemetseld winkelraam krabt een tandeloze vrouw de hemel open en schreeuwt dat ze gelukkig is. Terwijl de metro op hoge poten, kreunend aan de straathoeken knaagt, vult een geur van zwart gebrande koffie zich met hamburgervet en verdrinkt de elektrische blues in jankende sirenes. We hebben wind mee.